Dat boerenbedrijf, dat hebben ze zien groeien of overgenomen. En zijn ze dagelijks mee bezig om dat beter te maken. En ik denk dat ze gewoon dan niet weet wat er mooiers is. Wat zou ze anders dan moeten doen dan, als ze dit al allemaal hebben? Ik ben Rebecca Steinboes-Lacroix. In Sint-Geertruid heb ik voor een gemengd agrarisch bedrijf met melkvee en fruitteelt. En het bedrijf wordt dus door de schoonfamilie en mijn man gerund. Ja, eigenlijk is alles een beetje gestoeld aan dat ik gewoon misschien wel door het boerenvirus gepakt ben. Als je gewoon kijkt naar wie mijn schoonfamilie ervan geniet. Ze zeggen ook wel eens, boeren zitten op een eiland. Hè? En van de ene kant is het waar, maar van de andere kant is het ook nog heel goed te verklaren. Hè? Want die zijn niet met hun vak bezig. Dus eigenlijk hebben die ook niet de energie en de tijd om te zeggen, ik ga nog naar een gemeenteoverleg. Dus ik vul eigenlijk aan wat wel belangrijk is tegenwoordig. Want de kids niet meer zonder de omgeving. Maar dan hoeven die mannen zich daar niet zo mee bezig te houden. Dus er is meer wat op een bordje is terechtgekomen. Tegenover vroeger. Als ik vanmiddag zeg, ik ga naar de buurman buurten, dan ken dat. Dus niemand die zegt, doet dat niet. Maar als ik dat morgen doe, en overmorgen, en dan overmorgen, dan zit er ook niemand. Dat gaat niet. Maar dan loopt het bedrijf niet. Als het zich voorduidt, dan moet ze ook 's avonds door, en 's morgens vroeg, en een keer 's nachts. Dat duurt er allemaal bij. En dat moet ze willen. En dat moet ze kennen. En dan ben ze boer. Kom maar. Ik ben Wim van de Eerdweg. En al mijn hele leven woonachtig en werkzaam op dit bedrijf. Alle vriendjes die woeien altijd spelen, ook uit het dorp. Want die was altijd wel wat te beleven. Of we zaten aan de Maas, of we zaten in het bos, of we waren boeten. Ik geloof dat ik 14 was of zoiets, weet ik veel. Toen zei mijn vader, daar ligt nog een stukje grond, knommel door mensen wat aan. Nou, dan heb ze iets wat van zichzelf is. En dat geeft dan wel zo'n grote voldoening dat ze denkt van, dit is het. Trainramen. Er zit boteras in verwerkt. Zie je nog? Dat is wel interessant. Ja, dus het werk is eigenlijk veel meer dan alleen maar het speklapjes maar op de barbecue. Er werden ook stoffen van het werken verwerkt in trainramen en kogels en werkhandschoen en schoolpapier en bezems en snoepjes en 182 producten. En ik denk dat iedereen wel verstijfd van stiert hoe belangrijk dan het werken wel niet is voor ons allemaal. Ja, ik ben Koen van Eyck, ik ben 27 jaar en ik run samen met papa en mam een gemengd bedrijf met varkens en legkippen in Weert.
En ik ben wel trots zeg, dat het bedrijf als derde generatie verder voort moet zetten. Ik ben eigenlijk al vanaf dat ik kan lopen. Loop ik al achter de spaarbaan door de stal, zeg maar. En ook met opa veel meegeholpen vroeger. Ik heb tijdens mijn communie al gezegd van ik wil later boer worden. Vervolgens ben ik nu 5 jaar in het bedrijf. Eet maar. Kom op. Nou, veel plezier. Hij, Om iets te vinden ja, wat niemand anders heeft, wat uiteindelijk een groot succes wordt, ja, en soms wel in de prijzen valt. Dat vind ik leuk, om iets te vinden waar iedereen voorbij gelopen is. het is mooi helder rood. Hij komt helemaal open, ook in de vaas. Ik ben Paul van Hulst, 38 jaar. Ik woon in Amerika. We zitten hier in het tuinbouwgebied de Rijndonk, waar we een rooskwekerij hebben. We zaten in een dorp, Den Hoorn. Wij zijn eigenlijk naar Limburg gekomen omdat het hier ruimtelijk is en genoeg voorzieningen om mensen op je bedrijf te krijgen. We zijn in 1992 hierheen verhuisd. Ik zelf was 9 jaar. Het was even wennen, vooral de dialect moest ik aan wennen. De eerste 2 weken kon ik alleen de leraar verstaan op de basisschool. En naarmate je eigenlijk ook op voetballen gaat en op Jong Nederland, ja, wordt het eigenlijk steeds leuker en begin je vrienden te maken en zo ja, pas je op een gegeven moment gewoon erbij. Zo. Even te lang zitten te kletsen. Zet hem eens neer, joh. Goedemorgen. Kom maar, gaat weer naar binnen. Ben je nou welkom op de boerderij van Ruben, hè? Wat hebben wij op de boerderij allemaal, Ruben? Koeien. Wat nog meer? Weet iemand anders nog iets? Wat hebben we hier op de boerderij? Lammetjes. Niet op onze boerderij, want lammetjes zijn de kleine kindjes van wat? Van wat voor dier? Weet je het? Kalfjes. Schapen, goed zo. Kalfjes. Dat mensen niet meer allemaal weten wie het is, dat komt gewoon dat niet iedereen meer is opgegroeid op een boerderij. Ja? En daar kunnen ze dus alleen het aan veranderen als ze er zelf ook de deuren voor openstelt en ook naar buiten toe communiceert wat doen voor eigenlijk. En ja, dat is eigenlijk een drijfveer voor de boerderijeducatie. Laat gewoon zien wat we doen, want we doen het gewoon heel goed. Want als we door de boomgaard lopen, moeten we goed om ons heen kijken. Hè? Want we willen natuurlijk insecten zien. Misschien komt er zelfs een ree voorbij, maar dat betekent wel dat we stil moeten zijn, want wilde dieren zijn een beetje bang voor lawaai. Hè? En horen jullie ook de vogels? En niet rennen! Kijk rustig om je heen, want misschien zie je nog een ree en die rent weg als jullie rennen. Dus zachtjes en rustig lopen. Ja, jullie hebben hem gevonden, maar we kunnen nu wel. Ja, het zou zonde zijn als het verloren gaat, omdat onze omgeving het niet meer snapt. Met die piepjes, daar waren die. En dan nog wat kleintjes. Dat is mooi. Mijn vader is hier begonnen. Ik ben erin gestapt. Nu stapt mijn zoon erin. En die heeft ook weer 2 zonen. En ja, die lopen ook al met de laarzen achter ons aan. Dus 4 generaties. En nog allemaal in leven. En op dezelfde straat. Dus dat is eigenlijk uniek. Vroeger had ze knechten, allemaal. En dienstmeisjes.
Wie dat nodig heeft, dingen over toen we begonnen zijn, weet ze dat dan nog? 2 van die Belgische paarden. Kijk nou wat het veranderd is tussen uw generatie en mijn. Toen jij begon met een paard. Ik ken nimmer met een paard varen. En die werd nog... Jaren terug, toen kwamen de adviseurs en de voorlichting van specialiseren. En dat heel groot. Maar als ik bijvoorbeeld 50 weken per jaar prei moet schonen, dat heeft voor mij geen uitdaging. Laat me in leven. Ja, Huifmans. Een beetje terug. Hij produceren tegen wereldmarktprijzen, dat is kansloos. En toen hebben wij ingezet op produceren voor de lokale markt en daar een toegevoegde waarde aan geven. Oh, helemaal. Ik pak ze met de 2 tegelijk. De consument die begint nu alweer het lokale te waarderen. Hij moet het kunnen zien en kunnen voelen wat er gebeurt en waar het vanaf komt. Maar wat hij in de regio geproduceerd kan weren en afgezet kan weren, dat denk ik dat toch nog wel toekomst voor is. Die maakt nog veel wortels. Kaal dan. Een paar mannen hebben altijd wel een beetje gedwongen of zo om ook buiten te kijken dan alleen het agrarisch bedrijfsleven. En je moet naar de HTS-school en techniek iets in gaan studeren. Maar ik was altijd zo stug, maar dat ik echt toch per se een bedrijf over wil gaan nemen. Dat is wel fijn dat je als zoon dan niet gedwongen werd door mijn ouders dan om het bedrijf mij over te nemen. Want dan is het later ook zeker niet succesvol. Je moet er echt 200% voor gaan. Jezelf plannen maken voor de toekomst, waar ik dan ook vol mee bezig ben. En dat is best wel leuk om dan mee bezig te zijn met alles wat in de toekomst gaat gebeuren. Als opa op het land wat moest gebeuren, zeg maar, ploegen of wat dan ook, dan mocht opa niet eerder gaan dan echt terug was van school. En als ik niet terug was van school, dan was het beuken. En vooral al met de keppen nog. Nu. Dat was een goede kans al, hé. Opa is in 1961 begonnen met niks. En door zijn doorzettingsvermogen en door zijn drive eigenlijk, heeft hij het stukje opgebouwd. En dit is pap verder opgebouwd en toen hij het bedrijf overgenomen heeft. En dit heeft nu wel geleid tot een goed renderend bedrijf. Ik was eigenlijk 19 jaar oud toen ik klaar was met school. Ik ben toen eerst half jaar bij mijn broer gaan werken als bedrijfsleider. Dat is me eigenlijk zo goed bevallen dat ik er eigenlijk 5 jaar ben blijven plakken. Op een gegeven moment ben je 24 jaar en dan kijk je toch een beetje naar de toekomst. En dan denk je van joh, ja, ik kan dat zelf ook allemaal wel. En dat gaf me eigenlijk de reden om te zeggen van joh, ik wil nog meer die ondernemersvrijheid. Dus ik begin voor mezelf. We komen in een seizoen dat er gewoon minder licht is, meer vocht. Daardoor kun je eigenlijk wat dunne takjes krijgen, zeg maar. En daarom, zoals je hier ziet, knippen we er eigenlijk deze onderdoor. Zodat de rozen die hij geeft, zijn dan wel sterker. Ja. Ik vind het belangrijk om inderdaad tussen de mensen te lopen. We hebben allemaal Nederlandstalig in dienst, dus dat maakt het ook aangenaam hier. Om ook te weten hoe het met je mensen gaat, of met hun ouders naar een ziektebed. En, dat is belangrijk. De kind is boer niet zonder natuur, maar de natuur kent ook niet zonder de boer. We komen wel van een geschiedenis van na de oorlog. Productie is gewoon het belangrijkste.
Terwijl ik ook wel weer merk in gesprekken dat Staatsbosbeheer zich ook echt wel bewust is van het belang van een fruitteler of een akkerbouwer. Omdat ze toch de dieren stoppen niet, hè. Ik ga in het bos uit, ik stop maar even, nee. Die leven ook door op die laagstambomen. Is een natuurlijk gebied voor hun. Er wordt wel verondersteld dat natuur en boeren tegen een vereniging. Maar we zijn er allebei de natuur in stand te houden en we kunnen niet telen. Zonder natuurlijk de biologie om ons heen. Hè? En dat merk ik wel bij heel veel boeren. Ze zijn ook gewoon tevreden met wat het is. En het dient echt niet om die centen. Maar je moet altijd opletten dat ze niet met het bezig bent hoe ze zelf een boterham niet meer op de toffel krijgt. Oké, gaan we inleveren. Dat komt allemaal mest in. Hebben we genoeg gehad? Ja. Hier komen de koeien te staan die bijna gaan bevallen, die dus zwanger zijn. Als we straks misschien moeten zeggen, ja, het is niet meer te houden, we kunnen ons niet meer staande houden, we kunnen geen boterham verdienen aan het telen van fruit en melkvee. Dat voor alles hebben we gedaan om het te kunnen voortzetten. Maar als het ook niet meer lukt, dan moet we ook dan tevreden zijn dat we er alles aan hebben gedaan. Maar wat zien jullie bij deze koe? Een boer is goed voor zijn dieren. Want een boer die niet goed is voor zijn dieren, dat produceert niet. Een koe die geeft dan te weinig melk of die groeit niet. En dat wil ze niet, want dat kan financieel ook niet meer uit als een dier het niet goed heeft. Want eigenlijk de gele en de grote 0878. Die moet hij blijven. Gang er alsjeblieft vanuit, dieren die in Nederland gehouden werden, hebben het nog niet slecht. Ik weet, een koe die heel 5 jaar is geweest, en die heeft, of 6 jaar, en die heeft 4 kalfjes gehad. En die heeft het altijd goed naar de zin gehad. Dan kan ik toch gemakkelijk afstand van doen, want die kalfjes van die koe die lopen hier ook weer. En die gaan daar in datzelfde cirkeltje weer verder. Voorjaar. Kijk, daar zijn er wel koeien, daar hebben ze een speciale band met. We hebben een koe eens een keer aangekocht. De boer die had paarden. En de dochter daarvan, die was 16 of 17. En er gebeurde een ongeluk en ze kregen een dwarslesie. En die dochter die werd wakker en die zei: pap, ik wil een kalfje. De man die kocht een kalfje voor dat meisje. En op een gegeven moment ging die het huis uit. En dat kalf, ja, de kalf was inmiddels al koe. Die moest weg. Ik heb die gekocht. En toen kreeg hij voor de eerste keer een kalf. Josephine hoort ze. Ja, ik zie Josephine. En de kinderen van mijn zoon, van Giel, daar loopt Josephine. En die kennen die ook al. En ja, ik hoef nou niet te zeggen van Josephine moet weg. Dus ja, die springt eruit. En dat is dan iets speciaals. Daar kun je in een oude stal staan. Het vak dat wordt gesloopt. Volgend jaar starten met de bouw van een nieuwe kraamstal.
met vrijloopkraamhakken, dus door de zeuk en de beggen alles rond kan lopen. Nu zit het nog vast en daar kan het zelf rondlopen. En bij de keppen ga je dan bijvoorbeeld kijken naar een overdekte uitloop. We gaan terug in de emissies. Door technieken die we op het stal gaan zetten en dergelijke, proberen wij ook steeds minder belastend te zijn van de natuur. Nou, op zich, ik vind het een heel goed plan. En het goede daarvan is, vroeger wil je ook van alles. Maar op een gegeven moment zit je in een flow en dan ga je dingen gebouwd. En je kunt niet de ene dag weer afbreken of opbouwen en de volgende dag weer afbreken. Maar zeker nou dat het zo is dat de kraamstal echt versleten is. Kijk, want je kunt maar van alles willen, maar je kunt geen stal die niet versleten is af gaan breken. En een samenleving moet toch willen waar je doet. Dus ik denk dat precies op het goede moment de stal nu aan het bouwen zijn. Of gewoon bouwen. Ja. Dus ik denk dat wat dat betreft dat het goed is. Ik ben blij dat het is de eerste en de tweede generatie eigenlijk. Dus een bevestiging geeft dat hun achter mijn plannen staan. Waar ik in de toekomst met het bedrijf mee verder wil. En dat geeft me gewoon een goed gevoel, zeg maar. Ja. Ik denk dat het goed komt. Ja. En wie weet dat je in de toekomst wel het bedrijf weer over kan dragen naar de volgende generatie. Maar dat is toch heel erg in de kinderschoenen, zeg maar. Dat is geen doel, maar dat is wel trots van weer, zeg maar. Hé, dat zit erin. Als ik 's nachts om 3 uur op de camera kijk en ik zie dat er een koe moet kalven, dan moest ze uit bed, 's winters koud, de slaap niet uit, dan moest ze naar die koe toe en dan denkt ze van, verdomme. Huppakee. Een stiertje. Zet maar even over de kop. Kijk. En dan ligt dat kalf daar, en de koe legt dat kalf schoon. En dan denkt ze, verdomme, dit is toch mooi. En dan gaat ze met een heel ander gevoel weer naar huis als dat ze er naartoe ging. En dat is ook mooi. Dat is echt mooi. Kijk, buik vol. De piekmomenten zijn Valentijnsdag, Moederdag en Kerst. Dat zijn bij ons de echte piekmomenten. En die dag zelf is het 6 uur beginnen, alles gauw klaarzetten. En daarna is het eigenlijk volle bak. Ja, er zullen wel een paar honderd klanten komen hoor. Het is een beetje koud nou en het sneeuwt, dus ik ben benieuwd hoe het vandaag gaat lopen. Ja, rood staat voor de liefde, hè? Mijn favoriete roos is Jumilia. Dat is eigenlijk een roos die lang te telen is, goede productie heeft. Het bijzondere vind ik eraan dat hij eigenlijk wit met een roze randje heeft. Ja, en hij komt geweldig open. Ja, rozenkweken is topsport, vooral omdat het 7 dagen in de week doorgaat. Er komt heel veel bij kijken. Van energie, gas, elektra, het klimaat, bemesting. En dat maakt het eigenlijk topsport. En uiteindelijk ook leuk om het te doen. Om in de Eredivisie te blijven zorgen we dat we een eigen soort hebben door middel van afkoop. 15 soorten die we telen, 13 daarvan hebben we afgekocht. Dus die hebben we ook als enigste in Europa telen we die. En dat maakt ons uiteindelijk sterk. Dan doen we even soep met pollen.
Daar gaat ze met de pannenkoek naar oma brengen. Ik ga nog met, ja. Ik ga niet bestek pakken. Hou goed vast, hè. En dan kom maar. Laat die maar eens even oma zien, hè. Hey, Wil. Ik heb mijn schoonmam, die ging nooit op vakantie, ja. En hij dat helemaal al. En dan kan zich niet voorstellen dat die lui alleen maar willen werken. Het kent toch niet, er moet toch ook eens een keer erop uit, hè. Maar toen is het helaas met de gezondheid van mijn schoonmam geen achterhoed gegaan. En toen pas besefte ik, mijn god, die wil gewoon niet. Die vakanties of die uurtjes, die voelt die... sorry. Het enige, dat die kalfjes verzorgen. En dan zijn we weer met ons luxe leventjes eigenlijk allemaal. We zijn ons druk aan het maken op een vakantie. En dat is maatschappij die luxe gewoon heeft. En verdenkt dat het een vereiste is, een basis voor het leven. Maar gewoon werken en gewaardeerd worden. En dan hebben ze dus geen vakantie nodig om gelukkig te zijn. Hè? Ik ben nu sinds 2018 bestuurder bij het nieuwe opgerichte regiobestuur, LTB Regio Zuid. Ja, omdat ik toch belangrijk vind bestaansrecht te houden voor ons als bedrijf. Betekent ook bestaansrecht voor al mijn collega's. Hè? Alle andere fruittelers, alle andere melkveehouders. Want we hebben elkaar toch nodig. Hi. Welkom allemaal bij deze brainstorm-sessie. Essentieel van zo'n product zijn die hoofdthema's, want die moeten daar in terugkomen. En, ja, de kracht van samen is toch dat ze een prachtig beroep hebben. Alleen, het wordt, ik vind het ook wel moeilijk om samen echt te zeggen, want we zijn ook wel niet echt helemaal samen. We zijn ook wel individuen allemaal, hè? Met ons eigen bedrijf, met onze eigen achtergrond, met onze eigen interesse, met onze eigen familiaire trekjes, met onze eigen financiële basis. Dus daar zijn we niet samen in. Maar we huren wel samen onder de agrarische paraplu. Einzelgangers in onze sector, dat geeft het niet. Die hele buurt, dat is eigenlijk één familie. We lopen niet iedere dag bij een over de vloer, maar we zien, als er wat is, dan gaan we erin. En andersom ook. En dat is heel fijn. Maar hier zien ze alles van een. Zonder dat we eigenlijk iedere dag bij elkaar over de vloer komen. Dat hoeft niet, maar als het nodig is, dan zien we er. Nou, nu moet ik gaan drinken. Geel. Geel. Kom eens hierop, dat gaat fout. Dit drinkt aan de verkeerde koe. Zo is dat. Dat is precies verkeerd om. Dat is beter. Dus dan kunnen we zien van als een week voor het werkbeleg we in de kraamstal op basis van het werknummer. We zijn in week 18 van dit jaar gedekt in het Smeertje. Op 2 mei en 115 dagen later, na de dekdatum, dus dat is dan 3 weken en 3 dagen, zijn ze uitgeteld. En dan verwacht dat ze vandaag geboren. Nou, je kunt het goed vergelijken met topsport. Ja, je moet zorgen dat je bij de beste huurt. Want als je een gemiddeld bedrijf, dan kun je niet mee doorontwikkelen. Je moet altijd top draaien, om ook later financieringen rond te krijgen. Dus er wordt wel echt wel wat van verwacht. En daarlangs zei je dat allemaal regelgeving waar je mee te maken hebt. Maar er zal wel iets daarvan terugbetaald moeten worden. Want we kunnen niet als familiebedrijf kunnen we niet alleen het risico dragen van wat iedereen weet. Zonder dat er uit de markt iets komt
als vergoeding, zeg maar. Vroeger wordt iedereen boer, zal ik zo zeggen. En nu wordt maar een klein percentage van de opvolgers die er zijn ook echt boer. En daar zit het punt nog een beetje dat heel veel mensen niet meer weten wat er eigenlijk bij ons en bij andere agrarische ondernemers gebeurt. En als mensen dat wel weten en zien, dan krijgen ze er wel een beeld bij en dan wat ik positief kan helpen, zeg maar. Eerst is een beetje schrappen, want het is een beetje wel extreem. Min 13 hadden ze het over. Dus. Ja, mijn vader is gepensioneerd, maar hij heeft nog steeds een rol als adviseur. En hij heeft een soort of helikopterview over de 3 bedrijven. Daarbij verzorgt hij ook de bestellingen voor in de winkel. En die haalt hij op bij de andere 2 locaties om deze bij de bloemenwinkel af te leveren. Als kind zat ik eigenlijk al in de box in de schuur bij het sorteren. Dat gebeurde toen nog met de hand. En als het heel druk werd, dan ging ik naar de buurvrouw toe. Maar hun hadden zelf ook anjers, dus als het bij hun druk was, dan kwamen hun kinderen juist weer naar ons toe. En we waren eigenlijk altijd wel bezig met hutten bouwen, met oude pallets van het bedrijf. En vooral buiten bezig zijn. Ja, dit is eigenlijk een soort way of life is het. Een manier van leven en ja, dat moet bij je passen. Dat werd totaal schade. En er komt nog een meter water bij je hier. Maar dat maakt dan ook niet van mijn roer dan. Daar, wat komt daar aan de mol? En een jonge haas. Kijk, dat is toch... Maar die red ik. Ik ga al wie. Eigenlijk al verdronken. Kansloos. Eén voordeel, er komen geen rekeningen binnen als de baas hoog is. Maar je ligt al veel op schema, of niet? Kijk, dat leuk, hè? Familie, bekenden, ja, noem het maar op. Uit alle hoeken komen ze. 1 appje. En de straat loopt vol. En dat uitgewerkt.
Maar goed, ja, dat uit de gat. Dat draait het om, echt. Ja. Ja.'S Winters kent ze het hebben, of dan helpt ze er wel een beetje rekening met. En dan lopen de landerijen honger. Nou ja, steekt het water 14 dagen. En dan trekt het weg en dan gaat het leven verder. Ja, dat gaat nu ook verder. Maar in een andere vorm. En in een andere dimensie. Dus. Maar dit hebben we nooit metgemaakt in de zomer. In deze mate. Ja, eigenlijk de zonoverstroming is er nog niet geweest. Ja, bij de zeugen kun je eigenlijk allemaal nauw leven eigenlijk op de wereld, zeg maar. En met jonge beetjes werken en alles. En er kun je heel veel, ja, hoe meer je ervoor zorgt, hoe meer je het over terugkrijgt. Dus iedere week werden er op 10 woensdag beetjes geboren bij ons. En dan ben je bezig met het verzorgen van die pasgeboren biggen. Kijk, het werkproces gaat eigenlijk vanzelf. Maar af en toe moet je een keer een zeug helpen die aan het bevallen is. En door hier denk ik ook wel om. Dat je iedere dag, volgens mij soms probeert te zien zijn voor de dieren. Je doet het gewoon zo graag alles. Dat een hobby eigenlijk werk is, ja. Pieren die leven nog, zussen. Niks met de vinger. En nu is het even afwachten. We hebben een slipmonster genomen van de gewassen. En dan zien we aan het wachten op de analyse daarvan. En als dan blijkt dat er dus weinig zware metalen en giftige stoffen in de slip zitten, dan kunnen de koeien ook weer naar boete. En dan is dat tenminste weer normaal, zeg maar. Want nu zien we aan de koeien, midden in de zomer zien we de wintervoorraden opvoeren. Want ja, die kunnen niet naar boete. En die moeten toch eten. Dus dat zijn dan allemaal bijkomstigheden. Daar hebben ze nog lang last van. Ja. Maar dan komen er toch weer spontaan acties. LLTB heeft een actie op touw gezet van mensen die eventueel voer over hebben. Nou, bied dat aan, breng mensen met elkaar in contact. En zodoende helpt iedereen. En dat is het mooie ervan. Dus het is eigenlijk nooit helemaal alleen. En dat is dan wel de drijfveer om het toch weer op te pakken en door te gaan. Ja. En dat is mooi. Ja, dat is. Nou, pas op. Pas op, hè. Hopsflop. Ja. We kunnen best zonder boeren, denk ik. Alleen houdt ze het voedsel dan ergens anders vandaan, hè? Ja, en is dat eigenlijk wat voor willen? Ja, dan huur ik
ja, ik heb dan een soort van rechtvaardigheidsgevoel. Hè? Als ik het zie wat niet zo ding is, dan weg het offer gewoon. En dat heb ik eigenlijk ook op het gebied van hoe ze als agrarische sector wordt gezien en op een hoop wordt gegooid. En ja, ik heb gewoon zelf ervaren dat het niet in een hoop zijn. Oké, dan gaan we lekker voetballen. Doei! Dag mannen. Ah, Jim, die best wel. Dus ik hoop weer die waardering te krijgen. En het besef dat het toch wel complexer is dan een hupsede boer. Ik weet wel dat we belangrijk genoeg zijn. Dat we dus toch moeten zoeken dat we niet zomaar aan de kant worden gezet. Kijk naar mijn nagels, die zitten daarachter. Jullie eens wachten. Als er niks meer doet, Want het is een moedig besluit om te zeggen van ik heb geen opvolger of ik kan het er niet meer aan verdienen. Ik verhopen het, omdat het fijn zou zijn als het bedrijf wordt voortgezet. Maar we willen niet ons lasten op de schouders van onze kinderlingen. Nee. Mijn zoon die heeft altijd gezegd, ik ben boer. En ik heb gezegd, doe best gek. Totdat er op een gegeven moment zei van, pap, doe kunt zeggen wat ze wils, maar ik ben boer. En toen was het punt van, het is niet zomaar iets, hij wilde het echt. En dan moest ze ook zeggen, doe Christi kans. Ja, weet je, ik kan er dadelijk even aansluiten. Frietjes en een boterham, dan wordt ze veel te snel geroerd. Moet dat juist? En dan lopen er van die kleine mannetjes rond in de laarzen door de blubber. Die zal in het begin ook wel gezegd werden, best gek. Maar als die dan ook zeggen van, egal wat, ik wil het. Nou ja, dan is het toch mooi. Ah!